We hebben ieder jaar op de 11 van de 11 een heel spannend moment. En dat is namelijk het moment dat we de Genk gaan uitreiken. En dat moment is nu aangebroken. Daar ben ik niet belangrijk genoeg voor. Daar hebben we hele belangrijke mensen voor, namelijk Nicole van Wordragen. En dat is de voorzitter van de Genk Kraft Company die organiseert. En natuurlijk de dochter van Genk Kraft. Dames en heren, applaus voor deze twee dames. Bempie Kraft en Nicole van Wordragen. Dat is er, Beb. Chic is er, hè? Chic, hè? Nico. Ja, dan moest ze Beb in de microfoon geven. Zal ik hem vasthouden hier, voorzichtig? Toen mocht ze vertellen waar en waarom de Genk uitgereikt kreeg. Dit jaar heeft de artiestencommissie een wijs besluit genomen. Een Bart Storke de Genk te geven. Bart Storke! Dat is hem. Het is me een grote eer, Bart. Een dichte Genk. Het wordt lastig. Oh, dat ding is... Bij de Monica gaat dat niet, ben ik bang. Kijk. Steek hem hoog en dan gaat de lui juichen. Bart Storke, dames en heren. Even persmomentje, ja. Ja, morgen in de gezet, dames en heren. Zet hem mee op de grond. Zet hem mee vuurdig. Maar het is niet alleen het prachtige beeldje. Bart, let eens op. Het is niet alleen het prachtige beeldje. Nicole van Wordragen, voorzitter van de Genk Kraft Company, het nog wat voor dich. Onze voorzitter heeft nog een schöne check vuurdig. Symbolisch bedrag €444. Doe dat je het schoens bent. Super fijn, dankjewel. Dames en heren, geef nog een groot applaus voor Genk-winnaar 2018. Bart Storke, uit de wereldstad, maar tegenwoordig woonachtig in de Parkstad.